Volk! Maar dus mijn vrouw zei, ga ik maar eens even. Ja, mijn schoonzoon is er niet geweest met die feestdag. Hè. Die heeft zich al in een bak planten geholpen. En we wonen samen, dus we hebben zoveel af. Ik heb ze geen planten genoeg. Wat is eigenlijk, hoeveel meter heb je eigenlijk? Want niet dat ik mijn stappenplan niet hoor. Heb je toch wel genoeg meter? 15.000 meter. Och jee, dan kom ik royaal aan die kilometers vandaag. Zeg nu even, ja, dus hij is 15.000. Vierkantje meter. En over hoeveel soorten planten spreken we dan? Ja, over 2000 verschillende soorten. Dat meen je niet? Ja, echt 2000. Ja. En mijn vrouw zei toen moest maar een stuk of 10 te kijken, dus ik zie er dus 1990 hoef je niet om te kijken. Als Ja, maar ja, als ze dan de gooien hoe het kees is het toch goed. Ja, als hij maar vooral de geraniums had me gezegd. En geen stonden, want daar kan ik altijd over stonden, het wild hangende. Dus dan moeten we daar even naar kijken. Ook die hebben we, dan moeten we door de hek aan zetten. En ja, wie van mensen kinderen erin? Want als we 15.000 vierkante meter. In principe 600. Dan ben je nog aan corona. Dan mag ik 600 mensen. En dan mocht het als op assemblie zo'n lapje. Ik vind dat toch zo irritant. Als je dan sleept je direct de bril als je een lapje op hebt. Ja, dat is niet fijn, maar we moeten toch, dat zijn nu eenmaal de regels. Ja. Dus ook met de nieuwe regels, nu die hebben. Ook zelfs met de nieuwe regels. Het kapje moet op. Ja, hier de petunia's. Petunia's. In alle soorten en kleuren en kleintjes en grote. Goed, en nu zitten we weer in de geranium. Wat moesten nu, die staande of die hangende hebben? Ja, nu ben ik in twijfel, moet ik even bellen. Want het is altijd, dan kom ik weer toe met... Vreemd, wat waren het nu? Staande of hangende? Staande hebben ze zat van, hè? Dat dacht ik al, hè. Dan pakken we hem hangende, hoor. Goed, meid. Stuk of 20. Gooi ik op de keer, bedankt. Goed. Dit is niet te geloven, wat een aantal planten. Meer dan 2000 soorten. Ja. Niet te geloven. Dus dit is een bloem die moest... Je kent toch weer niet op vakantie dit jaar. Nee, dat weet niks. Dus dan maakt het toes maar weer gezellig. Ja, sowieso. En de rode en de witte. Ja, en dan hey, natuurlijk... pak niet te veel, want dan moet ook nog een hangputje metnemen. Hè. Oh ja. Wacht, en dan pak je dan valt hij metalig op. Dit zijn de kleuren van mijn vastelovensvereniging, ja. Geweldig. Ja, schoon hè. En hoe? Ja, dan moest ik nog een hangputje pakken. Ja. Volgens mij is het het wel of niet. Ja, die worsten toch langzaam blijven. Hè. Ja, en dan moet ik zeggen, het vorige jaar had ik alleen maar petunias, maar die paarden die gaan ook goed erin. Dat dit gaat helemaal eroverheen hangen. Ja? Ja. Oké. Dat geeft de pot is dus dadelijk niet meer. Ja, maar dan heb je allerhande soorten hangen. Dus dat is weer. Doe heb ze met hen, ja, dus ik neem aan dat dat een goeie is. Zit niet helemaal op de kant. Ja, dan zetten we daar mensen bij. Ja, zeker. En dan. Geweldig zeg. De bus van 10 tot 6 open. Nou, ik ben gewoon van 9 tot 6 open. Van 9 tot 6 open. En dan betekent dat namelijk dat het hoekzoek. En dan kunnen dus op die 15.000 meter kunnen 600 mensen tegelijk. Die zoeken binnen morgen volgens wat de regering heeft opgesteld. Ja. Maar die lopen niet lekker neer rond. Nee, gelukkig niet. Als we 150 hebben rondrennen, dan wing je het al heel schoon. Ja, en de hebben ze ook aandacht voor die kleintje. Ja, we willen ook een beetje advies. Service geven. Ja, want ik vind dat wel prettig, daar ben ik heel vroeg. Dat heb je goed gedaan. Ja, normaal gesproken, dan moest ze even roepen. Hè, van Ruudje, waar moet ik... Maar dit vind ik wel een stuk prettiger. Nou jong, dan hebben we het... dan kan ik het hier bied je me door, dan pak je nog het geranium, staat ik. Nee jong, het ziet goed uit. Ik ben ik ben er trots op dat dat hier in de regio is. Nou, dat is zo om te dat het een goede zaak hier is en dat een jong van Bracht dat hij in het reutje duidt. Ik kan het iedereen aanbevelen. Ja, en dan de Zand. Ja. Ik zie iedereen ook weer met een zak Zand lopen. Maar ja, toen komen ze toe, is het altijd met één zak te weinig. Hè. Ah, maar daar hebben we al gehad op de dag. Ja. We hebben 3 zakken van 70 liter. Ja. Voor 20 euro. Dus dan heb je 210 liter. Hè. 210 liter. Oh, dat krijg je wel gehad met wat je doet. Hè. Nou, hey Ruud, mag ik je bedanken? Veel succes ermee. Hey, bedanken. Je gaat even betalen. Groetjes. Hoi. Hoi.